allemaal, welkom bij Ruby's Moestuin. Vandaag in Ruby's Moestuin gaan we de rosé bottelen. Ik heb al even één flesje voorgedaan. Nou, dit is de kleur. Hij is nog lichtelijk troebel. Ik heb geen idee hoe dat komt. Ik heb er alvast één kurk in gedaan. Ook om te oefenen. Omdat het natuurlijk de eerste keer is. Ik heb mijn fles overgeheveld in een emmer. Daarmee heb ik bij de fles natuurlijk het restant achtergelaten. Dat heb ik in het vorige filmpje kunnen laten zien. We gaan ze nu vullen en de kurk erin doen. Ik heb mijn flessen omgespoeld met water en sulfiet. Zodat ik zeker weet dat er geen bacteriën in zitten die er niet in horen. Zo, maatslot eraf. Zo. Wat een sick idee. Nou, ik vind het best bijzonder dat dit echt dat dit gemaakt heb van mijn eigen druiven. En dat het toch eigenlijk, ja, in mijn ogen gelukt is. Ik weet het natuurlijk niet zeker, maar dat vermoeden heb ik wel. Zo. Hoppakee. Zo, dan gaat de kurk erin. Dit is eigenlijk een kurken doorduwer eigenlijk. Ik doe de kurk erin. Dan met deze ga ik hem door de fles heen persen. Hieronder zit een versmalling in. En daardoor wordt hij geperst en gaat hij de fles in. En als hij in de fles zit, dan zet hij zichzelf weer uit. Ik heb ze wel een beetje nat gemaakt, zodat ze ietsje soepeler worden. Ja. Voorzichtig. Het kost echt wel wat kracht dit hoor. Het is niet dat je denkt bij jezelf van ik doe er even een kurk in. Zo. Nou, ik hoop dat jullie het kunnen zien. Als het fout gaat, wordt het echt lach. En dan gaat het hier langzaam. Nee. Nou, dan zit hij erin. En je ziet, hij zet zichzelf meteen uit. Dus ik ga nog een paar flesjes vullen. En ja, en als we hem gaan uitschenken, dan zijn jullie er weer bij. Ik ben in ieder geval heel benieuwd. En het is nu nog eventjes wachten. Ik laat ze even een paar maandjes rijpen. Dus zo ongeveer. Ja, ik verwacht in het nieuwe jaar dat ik ze echt ga drinken. Mocht het eerder zijn, dan laat ik jullie het natuurlijk gewoon weten. Dus tot zover. Ik zou zeggen, heel veel plezier met het maken van je eigen rosé en het bottelen daarvan. En dit was Ruby's Moestuin. En tot de volgende keer.